Yo guys, Job hier, ik ben de YouTuber. Super nice dat jullie kijken naar deze nieuwe video hier op mijn YouTube kanaal. Vandaag jongens en meisjes heb ik een hele moeilijke challenge die ik samen met jullie wil gaan doen. Maar voordat ik met deze video ga beginnen, doe een like op deze video binnen 5 seconden als jij een baas bent en voor extra geluk in je leven. En abonneer binnen 10 seconden op mijn YouTube kanaal als jij geen normale baas bent, maar als jij een opperbaas bent. Vandaag jongens en meisjes heb ik namelijk een nieuwe probeer geen te zeggen challenge. We hebben het natuurlijk allemaal wel wanneer we iets schattigs zien of het nou een beestje is, of het nou een baby is, of gewoon iets anders wat heel erg schattig is, dat je op een of andere manier automatisch in je hoofd, of gewoon in real life, zegt, oh. En vandaag gaan we dus als challenge doen dat we dat niet mogen zeggen, niet in ons hoofd, maar ook niet in real life, terwijl wij filmpjes kijken. Wij gaan namelijk een aantal filmpjes kijken die ik heb uitgekozen over baby's, eigenlijk van baby's, die zo ongelooflijk schattig zijn, dat het heel erg moeilijk gaat zijn om deze challenge te halen. Ik hoop dat jullie gezellig meedoen, laat me afloop van de video hier beneden in de comments zien of jullie de challenge hebben gehaald. Doe een like, abonneer en let's go. Oké jongens, meisjes. Dit is filmpje nummer 1. En in filmpje nummer 1 gaan wij zien hoe een baby zich helemaal kapot lacht. Omdat de vader van die baby papier kapot scheurt. En schijnbaar vindt die baby dat helemaal te gek. Laten we het gaan checken. Die baby die vindt het echt helemaal te gek om dat papier te zien scheuren. Hij lacht zich gewoon echt helemaal kapot. Ik wil zo graag het verboden woord zeggen, want dit is zo schattig om te zien, hè. Holy freaking moly. Hij lacht zich helemaal kapot. Ik weet niet waarom het zo grappig is, maar op een of andere manier word je er zelf automatisch ook vrolijk van als je een baby zo hard ziet lachen gewoon. Het is zo schattig, want hij wil het zelf ook doen, maar zijn handjes zijn daar te klein voor. Oh my god. This one, Micah. Aww. Ik weet helemaal niet waarom dit zo grappig vindt. Ja, baby's snappen natuurlijk niet humor als in grapjes en dergelijke. En daarom is het denk ik zo dat hij het gewoon zo grappig vindt om papier gescheurd te zien worden. Want hij lacht zich gewoon echt letterlijk helemaal kapot. Het is zo... Het is zo droog om te zien. Oh my god. Laten we doorgaan naar filmpje nummer 2. In dit filmpje gaan we zien hoe een tweeling van baby's met elkaar aan het discussiëren is hoe je nou eigenlijk moet lopen. En dit zijn baby's van 3 jaar oud of zo. Of echt, nee, veel jonger, 2 jaar of zo. En die hebben daar dus een discussie over. En dat schijnt heel schattig te zijn. Op een of andere manier proberen ze elkaar dus uit te leggen hoe hun vinden dat je moet lopen of zo. I don't know. Echt, de manier van praten is overduidelijk ta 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 en niet meer dan dat. Eentje heeft ook gewoon 1 sok niet aan en de andere heeft 2 verschillende sokken aan. Dat is zo ongelooflijk schattig, hè. Ze proberen elkaar dus iets uit te leggen of ze hebben een discussie over iets. En omdat het baby's zijn is dat gewoon echt 10 keer grappiger dan dat 2 normale mensen in een discussie hebben natuurlijk. Het lijkt alsof ze aan het discussiëren zijn hoe je nou eigenlijk het beste kunt lopen of zo. I don't know. Het is zo schattig. Het is zo lief, hè. Ik wil zo graag het woord zeggen. Ik heb het nog geen 1 keer gezegd, jongens. Ik hoop dat jullie het ook hebben voor elkaar gekregen om het nog geen 1 keer te zeggen. Maar dat is echt super schattig. Laten we eerlijk zijn. Ja, laten we doorgaan naar filmpje nummer 3. In dit filmpje gaan we kijken hoe 2 baby's met elkaar vechten om de speen. Ik ben heel erg benieuwd. Oh shit. Oh, hij wordt gewoon afgepakt. En wordt hij teruggepakt, jongens? Dat was niet de bedoeling. Ik zei eigenlijk niet al zien dat ik het schattig vond, maar eerder dat ik het zielig vond voor die huilende baby. Ze zitten gewoon een soort van dat strijden gewoon om die ene speen die ze samen moeten delen. Ik vind het voor die rechter baby nu weer zo zielig. Maar waarschijnlijk als die rechter baby zijn speentje teruggeeft, is het voor die linker baby weer zielig. Je weet toch? Dus het is sowieso voor iemand is het zielig, hoe dan ook. Kijk, let op. Het is zo schattig, maar tegelijkertijd ook gewoon zo zielig. Ja, ik zeg het gewoon weer, man. Maar dit is toch ook gewoon super cute. Ze zitten gewoon te vechten om een speen. En die linker die is nu weer helemaal blij, want die denkt, yes, ik heb een speen weer terug. En die rechter die denkt, nee, ik wil. Op naar video 4. Hele korte video van een moeder die haar baby laat schrikken met een heel apart geluid. We gaan hem checken, jongens. Oh,
bij dat hoofdje. Oh, dit is zo zielig, maar tegelijkertijd zo cute. Kijk aan dat hoofdje wanneer die moeder dat geluid begint te maken. Het is echt zo alsof die in een supersnelle raceauto zit, zo. Oh shit, wacht, zei ik nou net al? Ik ben het niet zeker, dan heb ik het namelijk al 3 keer gezegd in deze video. Shit, ik wil deze challenge zo graag halen, maar ik ben er gewoon niet zo heel erg goed in. Oké, laten we gewoon doorgaan naar de volgende video. Bij de volgende video, welke het ook is, ik ga geen al zeggen. Ik zei het nu weer. Maak je uit, let's go. Dit is een baby die gaat huilen wanneer haar moeder begint te zingen. Of zijn moeder, let's go. Mommy's gonna sing you a song. Oh, het ziet er nu al zo cute uit. Oh my god, ik vind het zo lief. Ik wil deze baby. Oh. Let me know how you feel about the song, okay? Oh. I don't want you to come around here no more. I beg you for mercy. Oh, dat is zo zielig. Oh, er komen gewoon traantjes in zijn ogen en hij is zo blij aan het kijken erdoor. You don't know how strong my weakness is, or how much it hurts me. Dit is zo lief. Oh, ik word er zelf bij blij van, want ik vind het zo schattig. Kijk dat hoofdje, jongens. Hij vindt het zo mooi, dat geluid dat zijn moeder maakt wanneer ze zingen. Dat hij er gewoon door moet huilen, maar tegelijkertijd heel erg blij door is. So I let you in, dit is gewoon te schattig. Oh nee. Dit is gewoon te schattig voor deze aarde. Dit is gewoon een andere planeet schattig. Dit is een ander niveau van schattig gewoon. Oh my god, ik vind het zo cute. Dit is echt niet normaal meer. Het is ook gewoon zo mooi dat zeg maar die baby lacht en tegelijkertijd helpt. Omdat die baby dus schijnbaar zo'n mooi geluid vindt dat hij er emotioneel voor wordt. In plaats van dat hij gewoon aan het huilen is. Dat is heel apart dat zo'n baby dat heeft. Dat is denk ik een hele intelligente baby, joh. Dat is echt super schattig. Ja, ik weet het, ik zeg het elke keer, maar bij deze kan ik me gewoon niet inhouden. Maar als je hierbij geen al zegt, dan heb je gewoon geen hart. Dan heb je geen ziel, Mel. Dat is overdreven, maar even serieus. Dit is gewoon echt het schattigste wat ik ooit heb gezien op YouTube. Oh my god, ik denk gewoon op heel de wereld überhaupt. Dit is zo schattig. Kijk dat hoofdje, jongens en meisjes. Dit is gewoon toch. Dit is toch automatisch gewoon een all waard gewoon. Wake up missing you. Ik vind het zo zielig, maar tegelijkertijd zo lief en leuk en grappig. Al mijn emoties in mijn lichaam komen gewoon vrij door dit. Even zonder grap. Dit is gewoon next level. Ik wil die baby gewoon hebben. Shout out naar deze baby. Like als je dit schattig vond. Laten we kijken naar de laatste video. In deze video gaan we kijken naar de meest, ja eigenlijk een beetje de grootst lachende baby ooit. Deze die lacht zoveel. Dit is ook een video die 25 miljoen keer is bekeken. Misschien heb je hem ooit al eens een keer gezien. Ik heb hem nooit gezien. Dus let's go. Ik ben heel erg benieuwd. Lachende baby's maken mensen altijd vrolijk. Deze die lacht ook echt zo heel hard, je weet toch? Plong. Hij vindt het gewoon een grappig geluid of zo. I don't know. Oeh, ik krijg gewoon buikpijn ervan. Oh my god, deze baby vindt het geluid helemaal fantastisch wat zijn vader maakt. Hè? Dat is niet normaal. Dit is zo lief, jongens. Like als jullie ook gewoon zo'n lachende baby als wekker willen. Ik denk dat iedereen zijn dag dan automatisch goed begint. Als je met zo'n geluid wakker wordt, dan heb je eigenlijk al gewoon een super dag vanaf het begin af aan. Oh, dit is zo super schattig, hè. Holy freaking moly, Raffaioli. Dit is echt niet normaal. Hij blijft het ook gewoon grappig vinden, het geluid. Het is niet dat het op een bepaalde manier niet meer grappig is. Kijk hoe hard hij lacht. Oh, ik wil gewoon in die wangetjes knijpen. Gaat hij nog 1 keer? Dit is zo lief, jongens. Kom op. Hij lacht gewoon zo hard. Er springen gewoon tranen in zijn baby oogjes. Je ziet het gewoon. Dit is echt super, super cute. Nou ja, jongens, meisjes. Ik heb mijn best gedaan om deze challenge goed te doen. Al heb ik het idee dat ik wel heel vaak het verboden woord heb gezegd. Laat in de comments weten welk filmpje jullie nou eigenlijk het schattigst vonden. Ik zou gewoon echt een van deze baby's als wekker willen hebben. Gewoon het geluid wat ze maken. Dat zou echt helemaal te gek zijn om je dag mee te beginnen. Nevertheless, het was je boy, de YouTuber. Abonneer op mijn YouTube kanaal als je dat nog niet hebt gedaan. Dan ben je namelijk een opperbaas. En heb jij nou nog iemand in jouw omgeving die nog geen lid is van Team Dutch YouTuber? Laat diegene dan zo
snel mogelijk abonneren. Het was je boy en tot de volgende keer. Adios. Lekker, dus dat is er zo af. Oké, jongens en meisjes. Zoals jullie kunnen zien is de pot Nutella zo schoon. Ja, als dat kan wat kunnen krijgen. Er zit nog een beetje in, maar dat is niet heel erg. Het gaat zo meteen toch niet zoveel opvallen. Ik wil even duidelijk maken dat ik hierbij niet de pot Nutella ga invetten, zodat ik het eruit kan krijgen. Want het is natuurlijk de bedoeling dat ik het als het ware een soort van uit ga eten. Dus wat we nu als eerste gaan doen, is we gaan als eerste hier natuurlijk even de Nutella soort in maken, waar uiteindelijk de gummy van gemaakt moet worden. Dus we gooien